Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan tafel bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers, welkom bij het programma Aan tafel bij. En onze tafel die staat vandaag bij Brasserie Anthony in Sluis. Waarvoor hartelijk dank natuurlijk. Mijn gast die ontdekte op 7-jarige leeftijd dat ze anders was dan alle andere kinderen waar zij mee op school zat en waar ze mee speelde. En we gaan met haar praten over wat dit voor haar betekent, wat dat met een mens doet en hoe je er het beste van maakt. Liesbeth van Assen, welkom. Hallo. Blij dat je er bent. Dankjewel, hallo. Ik heb jou uitgenodigd vanwege jouw columns in het Zeeuws-Vlaams Advertentieblad. Ja. Jij beschrijft daarin aan de hand van allerlei kleine en grote zaken hoe jouw dagelijks leven eruit ziet. Ja. En waar het wringt, maar ook waar het glimt. Zeg maar. Ik vind dat heel mooi. Ik zei net in de intro, jij ontdekte op je 7e dat je echt anders was dan alle andere kinderen. Wat was er zo anders en hoe kwam dat dan? Op mijn 7e ging ik op zwemles. En ik merkte, of een van de eerste zwemlessen, dan mochten alle kinderen op een bepaalde diepte staan, maar daar kon ik niet staan. Want jij? Ik ben een stuk kleiner dan. Ik ben kleiner dan een gemiddeld kind. Ja. Ik denk dat ik toen als kind van 3 was qua lengte. En hun waren 7. Ja. Dus ik moest in een ondieper dus deel staan. Dus je hebt een groeistoornis eigenlijk? Ik heb een groeistoornis. Ja, okay. Groeistoornis achondroplasie. Oké, moeilijk woord, maar... Maakt niet uit. Ja. Dus ik moest een stuk in het ondiepe staan. En toen dat gevoel weet ik nog, waarom staan hun daar en ik hier? En dat was, toen wist ik van, er is iets met mij. En wat voelde je toen? Want je voelde dat anders was, maar wat deed dat? Ja, vooral weet alleen. Je dat nog? Vooral alleen. Je voelde je alleen daardoor? Ja. Had jij het idee dat de leraren dat door hadden eigenlijk? Dat ze dat veroorzaakten? Nee, dat hadden ze denk ik niet door. Als ik daar nu op terugkijk, denk ik niet dat ze dat door hebben. Ik denk dat het van hun kant was... Liesbeth moet ze ook zwemles krijgen, dat kan niet hier, dat moet daar, dus dat doen we het zo. Gewoon puur functioneel, zeg maar. Ja. Oké. Ja. Jij gaf in het gesprek wat ik hiervoor met jou heb gehad, gaf je aan dat je eigenlijk, en dat kwam vanaf dat moment, dat was de bewustwording, zeg maar, van dat je klein was, dat je je altijd buiten de groep hebt gevoeld. Ja. Dat klinkt heel heftig voor mij, want... Hoe belangrijk is het volgens jou voor jou, maar voor de mensen in het algemeen misschien dan ook, om juist bij een groep te horen en niet erbuiten te vallen? Ik denk dat eigenlijk iedereen wel wil, bij een groep horen. Er zijn natuurlijk mensen die liever helemaal alleen leven, maar ik denk dat het grotendeels van de mensen wel een groep opzoeken ook heel simpel van welke hobby, van dezelfde hobby's. Maar er zijn ook bijvoorbeeld, toen ik op mijn 19e bij de Vereniging van Kleine Mensen ging, toen weet ik nog dat mijn moeder zei, want mijn moeder was daarbij, ze zegt, jij kwam binnen en je deed je jas uit, maar je deed nog een jas uit. En wat betekende dat? Dat ik voelde van dit ben ik. Hier hoor ik bij. Hier hoor ik bij. Niet dat ik erbij wilde horen, dat is weer iets anders. Nee. Maar ik voelde wel van, er is een groep waar ik me mee kan identificeren. Ja. En je bent daar ook uiteindelijk heel actief geworden, hè? Ja, ik heb toen, maar nu praat ik over van 19 tot 32, zoiets. Ja. Dan ben ik echt wel actief geweest en in de vereniging. En wat deed je dan in die weekenden organiseren. Als bijvoorbeeld toen we zoveel jaar bestonden, dat organiseren. Ik heb in de jongerencommissie gezeten, zodat jongeren, uitstapjes met jongeren gedaan, dat soort dingen. Maar moest je dan de provincie uit? Of, ja, dat was altijd in Utrecht. Oh. Alleen de vergaderingen waren in Utrecht. Ja. Het was een landelijke vereniging. Maar deed jij dan de Zeeuwse nee, gewoon... Of zat je landelijk? Ik zat landelijk, ja. Dat was best een opgave dan. Jawel, maar dat was niet maandelijk. Ik zat niet in het bestuur, want dat wilde... Op zich wilde ik dat wel, maar dat vond ik te veel. Dat was te veel? Ja, dat vond ik te veel. Okay.
Ja, want dat levert natuurlijk gewoon heel veel reizen op. Ja. En heel veel, daarbij En veel zeker tijd toen mee was er kwijt. ook nog geen e-mailverkeer en geen Skype en geen Teams en dat soort dingen. Oké, maar goed, jij zegt dus bij die groep, ondanks het feit dat ik me er niet thuis bij wilde voelen, ik voelde me er wel bij thuis. Ik voelde dat ik bij die groep hoorde. Ja. Wat geeft dat dan ontspanning? Is dat die jas die uitging? Die tweede jas volgens jullie? Dat die tweede jas die uitging. Dat het niet gek was hoe ik op een stoel kroop. Dat het niet gek was hoe ik op een trap ging. Dat het niet raar was dat ik ergens niet bij kon. Dat het niet... Want dat zag je ze allemaal doen. Want dat zag ik ze allemaal doen. Nee. Ik heb nooit geweten daarvoor hoe ik een trap opliep. Totdat ik achter een klein mens de trap opliep. En toen zag je van, En toen zag zo zit ik, dat bij mij ook uit. zo doe ik ook mijn benen. Ja. Maar dat heb je zelf nooit in de gaten. Nee, natuurlijk niet. Tenzij je gefilmd wordt. Tenzij je gefilmd wordt, ja. Oké, tot je 32e was je actief, dan zei je Ja, ongeveer zoiets. bij die vereniging. Op bannen ben je ermee gestopt kennelijk. Werd het te veel of zo? Of? Nee, ik kreeg ook een relatie, dat scheelt ook wel een beetje, die niet klein was. En ik ben er nog wel geweest, een nieuwjaarsbijeenkomst, een zomerbijeenkomst, een barbecue. Maar het organiseren werd veel minder. En op een gegeven moment, nu is het eigenlijk, ik heb nog wel met een paar mensen contact. Maar omdat ik nu rolstoelgebonden ben en ik niet makkelijk reis, zou ik het zo zeggen. En ook aan strippen gebonden ben van de taxi, kom ik er niet meer zoveel. Nee, oké. Betekent dat ook dat je, want die groep valt dus een beetje weg dan? Ja voor mij wel. Is er een nieuwe groep voor teruggekomen? Nee. Ik kan me identificeren met de rollers nu. Ik zit ook wel op in een Facebookgroep van rollers. Dus ik volg rolstoelgebruikers. Ja, die groep heet rollers, daarom zeg ik dat. Maar als ik dan filmpjes zie van hoe hun bijvoorbeeld nog in hun auto gaan, die kunnen hun armen nog gebruiken, maar omdat mijn armen korter zijn dan die van de gewone mens, kan ik mijn zo niet afzetten. Dus ik voel me niet volledig thuis bij die groep. Nee. Okay, dus ik weet, ik ben een klein mens in een rolstoel. Dat ben ik me zeer bewust. En ik vind het jammer dat ik niet dezelfde dingen kan die een andere roller kunnen. Oké. Ja. Dus jouw natuurlijke groep van de kleine mensen, dat is toch de groep waar je het meeste bij thuis hebt gevoeld eigenlijk tot nu toe. Ja. En nog steeds eigenlijk, alleen ziet ze niet meer zoveel. Ja, maar ik moet ook wel zeggen, want anders doe ik mensen tekort. Ik voel me ook heel erg thuis bij mijn familie en vrienden. Tuurlijk, je hebt gewoon een vriendengroep. Daar voel ik me enorm bij thuis. Ook al zijn die groot, wat dan ook. Ja. Nou, daar ben ik heel blij om. Het is niet dat ik helemaal alleen op de wereld ben hoor. Zeker niet. Ik wil nog één ding met je bespreken, wat misschien nog een beetje zwaar op de hand is, maar ja, maar toch. vraag maar. Jij woont nu in een aangepast appartement in een zorgflat, gewoon omdat jouw toestand dat vraagt. Ja. Daar woon je tussen mensen die allemaal veel ouder zijn dan jij. Ja. Hoe is dat? Is er geen andere oplossing? Dat je gewoon met leeftijdgenoten... Die is er misschien wel, maar niet hier in de buurt. In ieder geval, dan zou je naar een grote stad moeten. En dat is, ik wil niet uit mijn vertrouwde Want jij woont in Kloosterzande? Ik woon in Kloosterzande. Ik ben geboren en getogen in Hengstdijk. En op mijn 24e naar Kloosterzande verhuisd. Okay. Dus ik ben, echt een... een Gloriaan. Een Gloriaan. Ja. een Zeeuwse... een Gloriaan. En... dan ben ik het even... Ja, het ging over dat je in een omgeving woont waar de mensen echt allemaal stuk voor stuk veel ouder zijn dan jij. Ik kon misschien... Ik geloof dat er wel ergens iets van het Cavalier heet dat. En dan heb je wel mensen met verstandelijk gehandicapten en lichamelijk gehandicapten bij elkaar. Maar dat is meer een woongroep. Mm-hmm. En... ik ben voor de rest zelfstandig. Ja, jij wil gewoon ook zelfstandig blijven natuurlijk. Ik kook mijn eigen eten, ik doe mijn eigen was.
Ik kan nog zelf in en uit die rolstoel. Ik heb alleen... Maar heb je wel contacten in de flat waar je woont? Jawel. En ook betekenisvolle contacten bedoel ik? Behalve van hallo, hoi en Ja, het is mooi weer vandaag? ik doe... maar dat is niet zo heel veel hoor, maar ik doe 1 keer per maand komen er peuters van de peuteropvang van Kloosterzande, van de school. Die komen naar de oude mensen toe. En daar zit ik dan bij om die te begeleiden. Dus ik zit met een oud mens te kleuren en met een peuter te kleuren. En dat gaat dan samen, Jij bent dan de intermediair? Ja, ik geef blauw door en ik zeg dat de dop op de stift moet en dat soort dingen. Oké. Maar echt gewoon dat je echt bevriend bent met een van je mede-huisgenoten, is dat al? Ik heb wel sommigen waar ik heel goed mee opschiet en waar we samen dan mee naar het bloemschikken gaan of zo. Maar ik kom bij niemand binnen. Nee, oké. Want ik denk als ik dat bij één iemand doe, dan moet ik bij iedereen op de thee of de koffie. En dat is dan niet omdat je het wil, maar omdat je het verplicht voelt? Ja, en zolang mijn vader nog leeft en zolang ik nog heel veel vrienden en vriendinnen heb, gaan die voor. Dat snap ik heel goed. Maar ik heb wel een goed contact met de oude mensen, maar ik heb eigenlijk meer contact met de zorgmedewerkers. Ja. Hey, nou, het leek net alsof jij nou een heel zwaar leven hebt, maar uit jouw columns komt eigenlijk een ander beeld naar voren. Want ik vind jouw columns heel optimistisch. En ook een hele fijne, luchtige vorm van relativeringsvermogen komt er ook in terug, wat ik heel prettig vind. Ik vind dat je ook heel mooi schrijft trouwens. Dankjewel. En als voorbeeld, een column waarin je zit op je balkonnetje en beneden waar jij woont, daar wonen ook Oekraïners. Ja. En jij ziet daar Oekraïense kinderen lekker spelen. Ja. En jouw idee gaat van oorlog naar, stel je voor dat ik in een oorlog terechtkom en moet het dan met mijn rolstoel? Daar. Dat gevoel. En op een bepaald moment denk je van, maar wacht even. Ik zit hier lekker op mijn balkonnetje in het zonnetje, in Kloosterzande, in het vredige Kloosterzande. En die kinderen die denken helemaal nergens aan, behalve lekker spelen. Ja. Ik vond het een prachtverhaal. Dankjewel. Wat wil je ermee vertellen, behalve dat wat je letterlijk schrijft? Ik wil ermee vertellen dat er alleen maar een nu is. En dat klinkt misschien heel zweverig of heel... net of ik niet met mijn voeten... ik sta ook niet met mijn voeten met mijn wielen op de grond staan. Figuurlijk, ja, precies. Maar ik heb een boek gelezen, De kracht van het nu. En ik heb ook ooit een gesprek gehad met mijn fysiotherapeut. En de kracht van het nu laat zien dat er alleen maar een nu is. Wat geweest is de taxirit van Kloosterzande naar hier. Dat is geweest, dat is een herinnering. Dat is mooi of niet mooi, maar dat is geweest. Als ik straks naar huis ga, dat is straks. Er is alleen maar nu dit gesprek tussen jou en mij. Voor mij dan, nu. En ik heb me dat gerealiseerd ook, omdat toen destijds mijn fysio, Michel van Lunder, die heeft mij heel veel begeleid van het lopen naar het niet lopen. En toch nog maar een paar stapjes en toch nog maar bij hem inhaken. En ik had toen een aantal rugoperaties gehad en die hielpen niet. En mijn ruggenmerg werd zo bekneld. Je hebt een hernia of hernia's? Ja, ik heb een incomplete dwarslesie. Ik heb hernia. Okay. En mijn ruggenmerg werd zo bekneld dat ik heel bang was dat het ook naar mijn nek zou gaan. En dan uitstraling naar mijn armen. En dat was het gewoon dat ik mijn armen niet meer zou kunnen bewegen. Okay. Dan kan ik niet meer in mijn rolstoel, dan kan ik niet meer... Die film speelde zich al helemaal af. Ik was al helemaal in het negatieve. En daar heb ik heel veel gesprekken met Michel over gehad destijds. En op een gegeven moment zei hij van... Eerst van, misschien komt het allemaal niet en zo eerst me temperen. Zo van, het komt allemaal wel goed. En op een gegeven moment zei hij, stel dat het wel zo gaat gebeuren. Dat jij je armen op een gegeven moment niet meer kan bewegen. Dan is er dan nog genoeg tijd om er dan over na te denken wat je gaat doen. En hoe je dat gaat doen. En toen viel bij mij het kwartje. Kortom, doe nu gewoon wat je wel nu kunt, doen ze het nog wel. Ervan. Ja, nu doen ze het nog wel. Nu kan ik zelf nog rollen. Kan ik zelf mijn koffie zetten. Kan ik zelf mijn eten klaarmaken. En straks komt kan ik zelf nog naar hier komen. Ja. Oké. Dat is denk ik... Dat is ook wel een beetje mijn drijfveer. Ja. Want anders red ik het. Want natuurlijk denk ik wel eens na over hoe is het bij 20 jaar.
Want ik ben nu 55, dan ben ik 75. Dan ben ik nog jong voor waar ik nu zit, zeg maar. Ja. En als ik daarover nadenk, dan krijg ik weer dat. Maar nee, het is nu. Ik ben er nu. Dat helpt jou dus in je dagelijks om leven me terug te... weer gewoon te genieten van nu. Van vandaag. Ja. De zon schijnt, het is mooi weer. Ja. Ja, en als het regent kun je ook weer andere leuke dingen Ja, doen. dan zien we dan weer. Ja. Okay. Ja. Mooi verhaal. Dank je wel. Je hebt ook een boodschap. Aan bestuurders, architecten, projectontwikkelaars en zo in Nederland. Vertel, wat is jouw boodschap? Mijn boodschap is of ze, als ze iets nieuws gaan bouwen of een oud gebouw gaan verbouwen, of ze dan veel meer rekening willen houden met de rollende mens. Wat doen ze niet goed op dit moment? Te korte draaicirkels, toch nog een drempeltje omdat het zo mooier is. Een draaideur in plaats van een schuifdeur. En een drempeltje is voor jou al gauw een hele drempel. Nou, het schijnt dat op papier gezien, op bouwkundig gezien, is een drempel van 6 mm geen drempel. Maar als ik met een kopje koffie over een drempel van 6 mm ga, dan mors je. Dan ligt mijn koffie dat. Ja. Dus geen drempel is geen drempel. Geen drempel is niet een drempel van 6 mm. Nee, dat is gewoon plat. Plat, ja. Okay. Of nodig ons eens uit van hebben jullie nog tips? Wil je eens meekijken? Dat zou ik wel heel fijn vinden. Dat het niet achteraf er moet toch nog een invalide toilet gebouwd worden. Er moet toch nog een... Dat ze achteraf dingen moeten herstellen die ze van tevoren hadden kunnen weten? Ja. Oké. Ja. Nou weet ik dat jij, want wij zitten nu in Sluis, hè? Jij hebt je hele reis naar hier vanuit Kloosterzanden. Die moet jij helemaal voorbereiden. Ja. Hoe ver gaat dat, zo'n voorbereiding? Kun je daar iets over vertellen? Dit valt mee hoor. Ik ben onlangs naar Utrecht gegaan, dat was iets ingewikkelder. Maar dit is gewoon bellen naar de regiotaxi. Dat is een taxi die rijdt door heel Zeeuws-Vlaanderen. Plus naar Middelares geloof ik in Gent. Ja. En ook naar Goes aan de overkant. Dus die heb ik gebeld en gevraagd, ik wil morgen naar Sluis en ik moet daar om 3:15 zijn. Maar ook als je hier de locatie, want je wil wel weten, kan ik binnen, kan ik naar dat de heb wc, ik nog wel. allemaal dat soort dingen. Ja, dat is de reis op zich. Aan zich ging nog goed, maar ik heb wel op de website gekeken van de Brasserie Antoni. Hoe is er een toilet? Zijn er drempels? Kan ik binnen? Ik heb zelfs nog gebeld met ze. Ja, dat is dus iets. Ja, daar stond ik vroeger niet bij stil. Nee, maar ik vroeger ook niet. Nee, dat kwam voor. Ik al helemaal niet, maar jij vroeger dus kennelijk ook niet. Nee. En eigenlijk, als je naar jouw oproep kijkt, dan is dat dus van niet alleen zeg maar voor huizen of woningen, maar ook in openbare gebouwen, gelegenheden. Jongens, hou er nou toch rekening mee dat ik dit niet iedere keer helemaal hoef voor te bereiden. Want ja, en niet dat het toilet 2 hoog is. Maar dat allemaal wat te doen. Ja. Oké. Goh, nou, dat is toch eigenlijk wel een hoop gedoe, maar jij slaat er weer prachtig doorheen. Ja. Bedankt voor je verhaal en ik wil je vooral vragen om te blijven schrijven, want ik vind het heel mooi. Dat ga ik zeker proberen. Ja, super. Beste kijkers, ik zou zeggen, ga zeker die column van Liesbeth in het ZVA ook eens lezen. En misschien als u zelf ook eens een keer die lekker voelt of u zit in de problemen, misschien kunnen we wat aan hebben aan dat relativeringsvermogen en optimisme van Liesbeth. Tot de volgende aan tafel.